bij het textiel in. Een tweede leven bieden on binnenbracht goed. Dat is bij de kringloopwinkel in Kolm een van haar speerpunten. Daarom sorteren ze in het demontagebedrijf alle producten die binnenkomen en bezieken ze daar het beste nog van te meidjen. Het Senseo-apparaat kan ik als voorbeeld noemen. Hè. Dan heb je bijvoorbeeld het inzetstukje waar de pet in komt. Dan wordt die bijvoorbeeld wel erbij weggehaald en dan wordt dat wel voor de verkoop gedaan. En dan gaat alleen het apparaat weg. Of het kannetje wat erachter zit, waar het water in komt. Dat het in losse onderdelen, dat de losse onderdelen nog wel verkocht worden. Maar, en dat de rest dan weggaat. Ik heb hier een schaal, die haal ik hier net uit de doos. Ik ga bekijken of het helemaal mooi en netjes is, dat er geen krassen en geen stukjes uitgeslagen zijn. En zo is deze hartstikke mooi. Als ik als voorbeeld een bankstel, als het kan, dan wordt die nog verkocht in de winkel. Maar als een bankstel echt niet meer kan, dan wordt die eigenlijk helemaal uit elkaar gehaald. Dus dan wordt het, als het leer is of stof, dat wordt apart gedaan. Het hout wordt er uitgehaald. Zelfs de schroefjes en zo, als dat lukt, wordt dan nog weer hergebruikt. Met een team van 30 personen knappen ze het liefst zo vol mogelijk op. Dit gaat van elektrische apparaten om het oude meubeltjes. Als het opknappen net misslaagt, wordt het goed skift en uiteindelijk naar het straat bracht. Voor de cliënt is er een ooreinstation. We hebben een textielproject, dat komt vanuit Groningen. En dat is dus alle textiel wat niet meer verkocht wordt, niet gebruikt wordt. Daar worden alle ritsjes, labeltjes, alles wat eruit gehaald, dat er echt alleen de stof overblijft. En dat wordt weer vermaald naar draad.